Omdenken vreeg ik van alle sibben, monsker en minder nijskai van Heimdal. Valvaar, daar was dat ik goed verhelje, alle verhaal nu oertijd, zo viert mijn heugen rikt. Mijn heugen reuzen ben in oertijd, die mij alleer een grut bracht ha. Njoge wraden ken ik, njoge vegenbeten, de monsker mette bij hem onder de ierde. Hier in oertijd skiep meer een wenplak, zongen wieder nog zee, nog koele wegen. Ierde wie neene geen hemel de boppen, ongroen zonder ein en neene gas. De goede versteender had vaak in de gaten dat ik het dit keer net naar je dichtbond bespreken zal, maar het hebben zal hoe de zogenaamde poëtische Edda, die voor het eerst in het Fries oerzetten is. En dat is die toch Willem Skoorstra die de tekst ook inliet. Skoorstra kennen we als columnist bij Omroep Friesland, maar benamen als romanschrijver van historische werken over Grutte Pier en Redbad. Maar ik meer Joodijske boeken als Zwarte Engels en De Nacht van Mare, dat er in 2018 terjochte de Ring van der Veldeprijs verkregen had. Waarom? Naar de Edda dit heel vrij uitjoen is toch het nieuwe kanaal. Een hut kaft en een prachtige farmjouwing. De illustraties binnen van Skoorstra zijn dochter Elbrich, die bekend is als stadweerder. Mooi aan de farmjouwing vind ik persoonlijk dat het zo inbannig is. Sierlijke haatletters, hier en daar een illustratie, maar verder geen uitwijkske opsmuk. Dat had het boek net nodig en zo komen de illustraties juist meer te haar recht. Maar de poëtische Edda, hoe voor soorten boek hebben we het nou? Laat me daarvoor een citaat uit Skoorstra's inleiding voorlezen. De poëtische Edda is een samling IJslandse oud-Noorse gedichten die voor het meeste part bewaren blijven binnen in een middeleeuws IJslands manuscript, de zogenaamde Codex Regius, soms ook het R-manuscript jitten. De jaren met Snorri Sturluson zijn proza Edda is de poëtische Edda de wichtigste nog bestaande bronnen van Noordse mythologie en van Scandinavisch-Germaanse heldenlieden, van pre-christelijke legenden en van het religieus leeuwen zat die bij de Scandinaviërs en vaak Germaanse volken belibben waard. De gedichten haneert van de christelijke waarden van verjouwing en verlossing. Jeder, liek als opmerken, spreken ze van ere, wraak en verjilding. Deze mythen komen oorspronkelijk uit een moenlinge, verhellijende traditie, waarin in zangen, epische gedichten en saga's. De beide Edda's en andere middeleeuwse teksten die willens en na het kerstenen van de Noordse volken opschreven worden binnen, tjoegje van die moenlinge traditie. Het meeste part van die schreeuwende teksten binnen bienoorszwielen worden uit verslagen, vastlijnen in het IJsland in de 13e eeuw na de iertelling. Ik zou dus haar zeggen willen dat het de Bijbel is voor de oude Witsingers, maar dat is een male anachronisme die de oerzetter mij waarschijnlijk net verjaan zou. Na Skoorstra's inleiding volgt een Nederlandse introductie op het mythische wraakbeeld van de IJslander en meer over de ontstaansgeschiedenis en receptie van de Edda door Simon Halink, professor aan de Universiteit van IJsland. Zoks vertelt me net even tussen de riappels en de braai terug dat daarom hulde van de ingaande en wijdwijdige introductie dat laat daar een beter begrip van de tekst die dacht wat ongewoon is voor iemand die er net in zit. Goed is daarom ook dat Skoorstra alle individuele gedichten nog eens extra inlaat. Een beetje context is mijn orenwoorden net verkeerd. Het vaste gedicht van Gudrun. Er binnen 3 gedichten van Gudrun in de poëtische Edda. Dit, het vaste gedicht van Gudrun, liet net volle Noordse invloeden op de basale Zuid-Germaanse tradities zien. Brunhild komt hier alleen als Gudrun haar vijand naar voren en als de aanleiding van Sigurd zijn dee. De 3 vrouwen die beziekje om Gudrun de trees ging, om Gudrun haar vertriet over de dere Sigurd net uitrieën kan of wil, liet je opdenksels van de dichter te wijzen, jeder als bestaande toevoegingen aan de legende. In alle gevallen had het gedicht een slim emotionele intensiteit en gons dramatische sissenschrijft. Gudrun ziet hoe Sigurd zijn derde lichaam boegt. Ze tjerme net liek als orenvrouwje, maar haar het baste haast van vertriet. Zowel maalje als vrouwje kwamen bij haar om haar te treeschen, maar dat wie net makkelijk. Mensen zeiden dat Gudrun van Fafnir zijn hette eten hier en dat ze de vogelspraken verstaan kon. Zoks wordt ek van Gudrun zijn. Lang lien wie het dat Gudrun sterren woe, die zag haar vol zwaar hoe Sigurd boegde. Ze jermoerde net, nog wrong ze de handen.
nog lamenteren ze like als orenvrouwje dienen. Vroeger de lienlui kwamen bij haar, bezochten haar zwiermoed te verseffelen. Gudrun kon net iedere zeg maar goelen, zo smettelijk wie het vertriet dat het hette haast briek. Troch de breiden van lienlui sierten bij Gudrun, van goud vergnissen. Ja, lamenteren haar een grootste leed, het slimste dat ze te lijden hoorn hienen. Dat zijn havende, het is dus geen boek dat men even vlechtig tussen de bedrijven terugleest. Maar ja, maar wat voor boek is dat wel het geval? Qua taal en inhoud is het eerst dat een, laat me zeggen, terugsneed Frieslezer onwennen moet. We moeten maar worden echt voor zitten gaan. Een goede platenbespeler, een goed glas bier in jitten en dan in de wilde wietsing zijn vrouw doeken. Als men de tijd en de moeite ervan neemt, krijgt men er ook heel wat van waarom. Want wat is zeggen van een havemaal, oftewel de wudden van een hege, dat de soort zijn neem de wiesitstroven instenen. Alle dwarren wat in erin komt, moeten beglorken worden, moeten schagen worden, want nee is men wist wat vijand zitten in de hal vijen. Nee moet een man grut gaan op zijn begrip, zijn houding jeder hoeden. Die wies en zwijsem bij een wente komt, had zelden ronselien te vrezen. Geen betrouwder vreun kan hem krijgen als gons verstaan. Het mag duidelijk wijzen dat het Scorestra benamen giet om de taal en tekst eer aan te dwaan. Op een gegeven tijd neemt er in de inleiding ook maar het grootste respect voor de bannentekst. Recensent Jelle van der Meulen vindt het spietig dat Scorestra net de IJslandse naam oerzet. Hij had het aan oer een vrij weinig zeggende opsomming van IJslandse namen. En helpt daarbij een voorbeeld aan uit het vaste gedicht van Helgi Hundungsbani. Hij joeg Helgi zijn namen, joeg hem ringstaver, solfjol, sneefjol en sigarvol. Ringstol, haatun en himinwangi. Riste Sint-Fjotli's broer maar een bloedslang uit. Van der Meulen helpt aan de Nederlandse oerzetting aan dat die namen wel in oerzetten binnen. Het is altijd een punt dat zo de namen al of net werken worden moeten in de doeltaal. Scorestra had dicht bij het origineel blijven wollen al hielden die namen uitlezen kunnen in de verklarende aantekeningen of index van namen efter in het boek. De oerzetting is sowieso een boek voor de leefhouwer. De leefhouwer die het niet had aan zulke soort teksten en oudvrezig Friesk. Dat laatste bedoel ik namens positief, want het is wat langer wat meer in Gries met al die Hollandismen joer te daaien. Maar hoe dan ook, de leefde van het origineel en het Friesk sjog jou dus waarom in dit boek. Zij zegt het sterverien behouden en het betieden smeudige taalgebruik, want hoe kan men in een poëtischer uitskellen als sa? Loki zei, zwaai bijla, bist buik weer zien wief, en van kwedens toch krom, geen grutte smet kwam oer de azenbeen, door stront beskieten melkersvaam. Toen kwam Thor erin en zei, zwaai minne hond, mijn machtige hammer Mjolnir, zil die de molen snorje. Die schouderrots zal ik die van de nekken slaan, zist om die laatste ziekje. Dus doe in een mythologische verhaal van het Midtjewske IJsland en let jou hoe streamen door de betieden blodderige, grappige, avontuurlijke en inspirerende versen. En geniet je van een skintme die het Fries te bieden had. Het raadt alle jaren keer in het vrij uitjoende boek de Poëtische Edda.